Ja, hier lopen we de Maasduinen in en in die Maasduinen zijn de doolhoven uitgegraven. Is dat de gevangenis van het kasteel? Nee, dat is de ijskelder, maar daar hebben we het zo meteen nog even over. Oké. Vanuit de Inaborg zijn we oostelijk gelopen, volgens de zichtlijnen, zeg maar. En staan nu dus, René, bij het doolhof, hè? We staan aan de rand van het doolhof. Vroeger Dalgard, Doolgaard, Doolhof, dat is ongeveer de verbastering. Ja. Dat heeft ook al heel lang betekend dat we niet precies wisten wat het was. En de contouren zijn allemaal nog zichtbaar. Ja, de contouren, dat is het verrassende. Dat is 300 jaar geleden aangelegd, dat die contouren behouden zijn gebleven. Deze hoek was eigenlijk ingericht als speeltuin voor de landadel die daar woonde. Je had hier een doolhof, je had een schietbaan, je had een eendenkooi. Hier staan we dus aan die rand van het doolhof. Nou ja, ik wil toch even een poging wagen of dat ik eruit kan komen. Eenmaal binnen, hè? Ja, dat gaan we proberen. Oké. Dit is dus die luchtfoto. Met satellietbeelden wordt dat gemaakt. En je ziet eigenlijk hier de structuur. En we staan hier in het midden. Oké. En ja, je ziet eigenlijk dat er ontzettend veel wegen naar dat middelpunt leiden. Ja. Het is een grote oppervlakte, ongeveer 100 bij 100 meter. En het is ook eigenlijk het oudste en het grootst bewaarde doolhof van Nederland. We staan hier in een dennenbos, geplant ongeveer 1950. En toen niet onderkend dat je het planten was, bos was aan het leggen, herplanten, ja, op de ondergrond van het oude doolhof. Ja, en jullie hebben de banen, de paarden vrijgemaakt. Ja, de bomen stonden op de paarden en op de heuveltjes van het doolhof. En we hebben de bomen op de heuveltjes laten staan en in de paarden weggehaald. Dat je eigenlijk de paardenstructuur en herkent en als je wil ook kunt doorlopen. En nu terug naar de ijskelder. We gaan deze kant uit. Ja? Nee, volgens mij die kant uit. Ja, maar het kan allemaal doodlopen, hè? Dat zien we wel. We staan hier bij de ingang van de ijskelder, maar voordat we naar binnen gaan wil ik nog iets vertellen over het oudste bos of de oudste bomen, grove dennen, die we in Limburg en waarschijnlijk in Nederland hebben. Dit zijn grove dennen geplant rond 1700, dus 1725, dus weer de glorietijd van het kasteel. Ja. En ze hebben die grove dennen hier waarschijnlijk geplant omdat de rest van het landschap, daar was geen bos meer, dat was kaal. En als je een ijskelder hebt, dan wil je toch wat beschutting, wat schaduw. En daar hebben ze gezegd, daar zetten we grove dennen op en die hebben eigenlijk tot van vandaag overleefd. Oké. Nu naar binnen? Nu naar binnen. Ja. Super. Vroeger werd ijs uit de gracht gezaagd, als het 's winters gevroren had. Ja. En dat ijs werd in blokken hier naartoe gebracht, hier in de kelder gedeponeerd, 3 meter onder de grond en dan met stro afgedekt. En dan kon je dat ijs bewaren tot ver in de zomer. En dan kon je koelen, want hier in de nok van het gewelf zie je nog de gesmeedijzeren haken zitten waar het vlees aangehangen werd, wat hier mooi koel bewaard kon worden. Bij veel landgoederen zijn ijskelders bewaard gebleven. Ze fungeren nu als overwinteringsplek voor vleermuizen. Want die zoeken ook 's winters de koelte, maar het mag er niet vriezen. Nou, dat is hier prima geregeld. Ah, Nou, frisse lucht, hè? ja, zeker.